toen in de Plankstraat, bij de Hoorstraat en Stokstraat. De buurt van de gewoon lui. Dat Porte Castorie en de Routina. In de buurt waar mam geboren wordt op de Noordmaas. En verderop lag het gewoon ophaalbrugje bij de Graanmeert. Waar die ismanneke met zijn kerken stond. Daar lag langs het bad, vanuit de bassin het kanaal naar Klein Ternij een luik. Dat tussen 1844 en 1850 wordt aangelegd. Het was een van de schoonste plekjes van de stad. Men moest weken voor een autoweg. Hoe men dan eens in het treinseizen met begos. Het kanaal wordt opgevuld met kiezelhout de Maas. Het betonnen ongemaak het nu Maas Boulevard. En wat kan met een hart van een stad er aan doen? Laat ik mij van zachte vorm zeggen, pijnlijk. Door in het park was ook een danskioskje. En een kom met vogel. En ook zat er een eepje. Je met de doetskop eepje. Met een germ opgesloten. Die deks ordinaire handelingen hoe het voerde. Je was er nog niet weten kotsmeu. Alles is weg, vergangen in de tijd dat Maastricht nog leefde. Anders, drummiger. Zo was het gaaslampen leeg. Oh ja, je weet er vanaf dat bij het pershoes lag de blootbak naar de vorige veldersplaat van het uitslaghoes lang geleden uit 19e eeuw. Wat de lui immer, dat zeker midden jaren 60 blootbak zijn blijven noemen. Ouder onderrug zal zich dat woord nog wel kunnen rappelleren. Daar bij de jeker, hoeveel als kinderen wel eens koelikupjes gingen vangen en een Porterveen-teurentje opkledderden. Hoe ze van zeggen dat de Franciscanen Porterveen door zijn terechtstelling heeft afgewacht en tot heer met andere hoogverraad pleegde door de Spanjaarden Maastricht laten veroveren. Dat was in 1638 in de tijd van de 80-jarige oorlog.